dan zou er meteen uw box van vol. Haha. Nou. Hoi. Ik ben dus Monique Leaks. Ik lek dus aan alle kanten. Ik denk, neem hem gewoon mee voor de zekerheid, want ik weet het maar niet vanavond, hè. Het is de eerste keer. Nee, het is niet waar. Het is eigenlijk de tweede keer, hè. Maar echt wel de les, hoor, dat ik dat doe. Maar goed, dan sta ik nou met mijn grote waffel, hè. De dag, dat komt zo. Vorig jaar zat ik in de evenementcommissie. En dan vond ik zoveel waar ik mijn mond over moest houden, hè. Dan denk ik, oh, dat is toch niks voor mij. Ik denk, nee, eigenlijk zit ik daar op een vergadering. Jongens, ik ga volgend jaar wel een hele klets vullen met de donder van de evenementcommissie. Nou, daar heb ik het mee gezeten, dacht ik. Ja, ik was het dus al vergeten. Kom, Badje Meesters, naar mij toe. En voordat ik het weer stak, ja, gezeten. Stom op dek ben. Ik van alles bedacht om er onderuit te komen. Ik denk, ik pas nooit niet in die ton. Maar ja, je ziet het. Toen dacht ik, ja, dat doen allemaal van die kei-intellectuele mensen al mee. Ja, toen dacht ik weer aan het voor het publiek. Ik denk, ja, nou, ik ken het er ook weer niet onderuit, hoor. En toen dacht ik nog, nou, de jeugd heet de toekomst. Dus wat moeten we nou, mensen nou in dat ding? Ja, toen zei weer een hele slimme vuchtenaar. Nee, ik noem geen naam, want ik giet geen Wikileaks, hè. Die zei dat wel weer fijn zou zijn als er meer vrouwen zouden durven. Nou, ik en niet durven. Strijk nou, hè, met mijn grote waffel. Zit ik mee met een mens, een paar weken terug, in de speeldoos bij Peter van der Hurk. Je kent hem wel, hè, die paragnost. Nou, iedereen hier in de zaal, die was natuurlijk wel een beetje gespannen. Want iedereen die dacht, als die men eruit valt, wie weet, Hurk dan wel interessant. Nou, dus ik dacht, als die men eruit pikt, dan vraag ik of dat die weet wie die pyromaan is. Nou, fijn. Fotokens allemaal ingezameld en zo. En vraagt van der Hurk in een keer, heeft er iemand een brandende vraag? En wat denkt er? Een ijzige stilte. Niemand zei niets. Ik dacht nog, nou als die een fukkie steuken nou in de zaal zou zitten. Ja. Wat denken jullie trouwens van die broertjes Sanders? Is dat een tegenstelling of niet? Die Dien. Man met van die mooie reebruine ogen. Zoetgevoelige stem. Echt een beetje de ideale schoonzoon. Of minnaar. Sorry schat. En dan Ben. Ook reebruine ogen. Daar dan weer wel. En een soulstem. Dat is dan eigenlijk ook wel weer mooi. Maar die gouden tanden en die plekplaatjes. Man, daar gaat het toch hard verlopen. Ja, tenminste ik wel hoor. Tegenstellingen. Het weten waar ook in de contradictie is. Import en export. Hey. Hebben Albert Verlinde, Wieneke Remmers, Mark van der Linden, allemaal BV'ers. Maar de ene is im en de andere is export, of niet? Ik weet in ieder geval wel dat diegenen die bij mij toen op de middelbare school zaten, die zijn allemaal weg. Ik snap niet hoe dat kan. Maar ja, goed. Of wij denken van Nol Roos, of onze Roderick. Zijn die nou im of zijn die nou ex? Nou ja, het maakt ook allemaal geen druppel uit, waar. Het zijn allemaal aardige mensen die van ons vucht houden. Niet dan? En wij denken jullie van onze prins? Onno. Leuk mens. Wisten jullie dat zijn zwager hier de gemeentesecretaris is? Nou, wie wist dat? Ja, gij hè? Ja. Ik vertel toch weer nieuws. Oh, yes. Mensen, ik gooi mijn emmer naar huis brengen. Houden we, hè?